Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optreden van Gurbe Douwstra. Hij is weer op paard. Jan de Vries had naar je noemers, Dokkum Lokaaltje, naar je plaat en Troubadour. Ik woel weer rustig skiën naar de bergen van Tirol. Het is al even lin dat ik daar weer. Soks is vanzelfs voor oos als op de e-bike naar de zool. Hoewel ik dat mijn leven lang niet deed. Maar skiën krijgt als fietsen toch dik, soks verleer je neer. En als tu valst in dezelfde sneeuw. Maar elke neer die zei je meer dat we als greep in de. Van alle kanten kwam er goeie ree. Soest het nou wat waar, of soest het nou wat waar, is de winterdijs net vies te koud. Soest het nou wat waar, of soest het nou wat waar, dus toe vaar dat soort fratsen net te oud. Dus hel ik in augustus al de redens van het lucht, als zij me wiefke doe al best wel wies. Maar ik kon amper wachten op een oude sterrentocht. In zo'n winter voor mij pakken sneeuw en ijs. Maar het woelber is net vriezen, dus toen moest ik wel wat roos. Ik kon naar Lapland of de Wijse Zee. Maar wat ik het vregen, ik kreeg er lid voor op de noos. Geen enkele vreugd vond dat een goed idee. Zoest het nou wat waan, of zoest het nou wat waan, denkst u dat het is die nog wel hoort? Zoest het nou wat waan, of zoest het nou wat waan, dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Maar achter de geraniums, daar ben ik nog net ontdaan. Ik wil ik nog geen reisje langs de Rijn. Oh, ben ik net meer de jongste, ik wil avonturen ha. Want als dan is mijn kans voor goed voor flying. Dus zoek ik met de curry langs het hele jaar wegspaard. Van Beeld tot aan de kust van Baskelon. Maar wat ik dat vertelde, alle jaar hetzelfde praat. Wist toen al eigenlijk goed bij die verstand. Wist toen wel hoeveel kilometers als daar in een mast. Dat is meer als nice die rondje om me toe. Als toen de trap naar Bobber is, haast toen al pin op wast. Dus blijf me thuis en praat nou net zo stoer. Zoest het nou wat waan, of zoest het nou wat waan, dat hele eind al linnig oer de brood. Zoest het nou wat waan, of zoest het nou wat waan, dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Ja, mooi. Gurbe Douwstra weer eens even hier in de studio te treffen. Hij is op een paard met een nieuwe vaststelling. Hij had er al een paar vaststellingen van die, zet ik hem er even bij. Oort en Jel Wies. En dat Jel dan tussen scrapkes. Het is de vraag die hem zelf stelt dus. En hij wordt begelaat door Jan de Vries. Die het op zijn beurt, waar mij een nieuw album dwaande is. 14 noemen ze in totaal. Een paar had hij al released en die gaat hij nou bij u spelen. Tenminste, een ervan. Jan de Vries in Noorwin Live. Misschien draait de wereld wel de verkeerde kant uit, zou zomaar kennen. Zou zomaar kennen. Dat de schepper de draadjes verkeerd om aansloot net. Zou zomaar kennen. Zou zomaar kennen. Dat hij de gebruiksaanwijzing niet goed lezen had. Of dat hij dacht van, oh ik zie zo wel hoe het zit met plus en min. Maar we weten elkaar wel van de IKEA. Dat het dan goed fout kan gaan. Zou zomaar kunnen, zou zomaar kunnen. Dan kun je draven wat je wil, maar dan zul je nooit winnen. Het zou zomaar kunnen,
Daarom loopt hier ook alles mis. Maar dan weet ik te missen waarom het hier zo'n bende. Misschien draait de wereld wel de verkeerde kant uit. Zou zomaar kennen, zou zomaar kennen. Dat alles alles correct aan zo'n wezen moet. Zou zomaar kennen, zou zomaar kennen. Dat de Noordpool oorlijk aan de Zuidkant zitten moet. En dat rechts links is en niet zoveel een hele prot. En de dag is dan nacht, ja het is wel heel bijzonder. En de regen komt misschien wel van onder. Nou dat misschien niet zo'n goed idee. Dan hij het spul altijd nat dat het regent. Misschien draait de wereld wel de verkeerde kant uit. En daarom wordt het hier ook nooit wat vanzelf. Zou zomaar kennen, zou zomaar kennen. Dan kun je draven wat je wil, maar dan zul je nooit winnen. Het zou zomaar kennen, daarom loopt hier ook alles mee. Maar dan weet ik te missen waarom het hier zo'n bende is. Zou zomaar kennen, zou zomaar kennen. Dan kun je draven wat je wil, maar dan zul je nooit winnen. Het zou zomaar kennen. Daarom loopt hier ook alles mee. Maar dan weet ik te missen waarom het hier zo'n bende is. Ja, dan weet ik te missen waarom het hier zo'n bende is. Ja, dan weet ik te missen waarom het hier zo'n bende is. Zou zomaar kennen. Jan de Vries, ja, wat een fantastische singer-songwriter. Hè? J.J. Cale, beetje Alex Roeka. Nou ja, goed. Nee, het is gewoon Jan de Vries. Straks praten van Piepvol, want hij is mij een hele serie nummers dwaande. Eigenlijk singles. En dan wordt hij een album van mij. Even een heel verhaal. En dan heb ik nog een cover die van Sido Martens. En ik kan ook nog in het Engels. Dus ja, het nieuwsgierige verhaal van Jan de Vries straks verderop in dit programma. Likos Gurbedouster trouwens, dus ik er voor maar even bij. Eerst even wat oors, want ik hier van de week een fantastisch bezoek. Fjouwer geweldige muzikanten. Die hieten Troubadours. Ze komen uit Friesland, wij. En komen de snijn gaan ze de Miggies in Theater Milouk in Haas. Heel mooi liedtheater, overigens. Een prachtige mooie Miggie mij. Ja, prachtige nummers van onder oren. Crosby, Still, Nash Young. Maar ook van James Taylor. En zal ik nog wel even teruggeven. Initiator hiervan is Rob Takema. Hij en zijn muzikant waren bij mij in de studio. Nou, luister eerst zelf maar even en zij toch het verhaal. Maar eerst het muzikale pad ervan. You who are on the road must have a code that you can live by. And so become yourself, because the past is just a goodbye. Wij hebben al 11 jaar lang een band en die heet Troubadour. En die naam die komt van een muziekclub uit L.A. En daar zijn alle grote singer-songwriters begonnen om te spelen daar. En, dus daar gaan we het over hebben. En we gaan daar hele mooie liedjes bij spelen uit die tijd. Is er een van hem ooit ter West? Nee. Dat net. Jij ook niet, Rob? Nee, in mijn dromen. In je droom? Ja. Vertel eens, wat is dat voor club? Het is eigenlijk gewoon een soort nachtclub, zo moet je het zien. Het bestaat trouwens nog steeds, die club. Maar nu wordt er alleen maar keiharde rock gespeeld in die Troubadour. Maar toen was het echt, iedereen die deed een soort van auditietje en die kon lekker spelen daar. En dat waren dus, James Taylor, Joni Mitchell, de Eagles zijn daar begonnen met Linda Ronstadt. En ja, ik kan er nog wel 100 op noemen. Elton John is zijn Amerikaanse carrière daar begonnen. Om maar wat te noemen. Dus echt bijna iedereen. Teach the children well. The father's hell did slowly go by. And feed them on your dreams. The one they picked, the one you know by. Don't you ever ask them why. If you told me you would cry, to just look at them and sigh.
artiesten die daar spelen hebben, welke spreekt tijd het meeste hoort? Bij haast het meeste mee? Bedoel ik? Ik vind James Taylor is een van mijn grote favorieten. Hij, het grappige is dat ik zijn stem eigenlijk net eerst fantastisch goed vind, maar het is gewoon dus de manier waarop hij het brengt, zeg maar. Dat heeft zo'n impact. Het loopt zo dicht bij mijn gevoel in ieder geval. Dus dat vind ik echt hartstikke mooi. James Taylor, dat is voor mij wel de grote naam. Wat is die favoriet? Ik denk de Eagles. Eagles, ik denk toen ik als jonkje naar de top 100 luisterde, toen weer het al Hotel California. Ja. Hè? Wie iedereen kent dat noemen vanzelf. En ik vind dat ik nog altijd een van de mooiste gitaarsolos in zitten. Hè, van alle tijden, nou, melodieus. En die binnen jongens heer en meester in natuurlijk. Goeie muzikanten, goede zang, samenzang, wat wij graag doen. Ja. Dus dat is, dat komt heel veel bij elkaar. Het is wel heel netjes, maar ja, het had ik wel, daardoor had ik wel weer wat, iets ontwikkeld of zo. Ik weet het niet wat het is. En ja, dat spreekt me wel nog steeds. In my mind, I'm going to Carolina. Can't you see the sunshine? Can't you just feel the moonshine? Ain't it just like a friend of mine to hit me from behind? Yes, I'm going to Carolina in my mind. Karen, she's the silver sun. You best walk away and watch it shine. Watch her, watch the morning come. A silver tear appearing now. I'm crying, ain't I? I'm going to Carolina in my mind. Voor mij is het Joni Mitchell. Ik vanwege haar tekst niet, hè? If you look at life from both sides now, dat is noemen het ze skreun is zo aan 60. Wie is nog maar een famke? Nou, dus hoe zit het dat het een skreun heeft die het al een heel leven achter de rug heeft. Schitterend. Ja. Still Alive. Ja. Still alive, Ja. ja. Maar een voorbeeld dus in alle opzichten? Nou, als het gaat om singer-songwriter, ja, ik heb natuurlijk wel, ik ben drummer, maar dan heb ik wel een voorbeeld mezelf. We hadden ooit wel zo'n IMP's hand. Maar als het gaat over wat er in Troubadour gebeurde, dan ben je zij in de. Ik weet net, ik heb een stuk of 20 cd's van haar. En ja, dat vind ik wel een van de grote voorbeelden. Eigenlijk al wat zij hebben genoemd. Die drie. En Carole King. Om maar wat te noemen. Tuurlijk. Carole King die is natuurlijk in New York begonnen met gewoon allemaal hitjes schrijven voor artiesten. En toen ze eindelijk in Laurel Canyon terecht kwam, die wijk waar iedereen woonde, schreef zij in één keer nummers voor zichzelf. En toen kreeg je die plaat Tapestry, hoe spreek je dat uit? Zoiets. Ja, Tapestry. En dat was meteen natuurlijk een knoepert van een hit. Dus, Maar zou het ook niet zo kunnen wezen dat die muzikanten elkaar inspireren ook, hè? Op nieuwe hoogtes en dat ze allemaal hun eigen ding wilden doen. Ze hebben een goede, gezonde concurrentie. Dat kon je ook merken met Crosby, Stills, Nash & Young bijvoorbeeld, weet je wel. Ja. En die samenzang ook. Dat messcherpe, daar streven wij ook een beetje naar. Ja. Can't you see the sunshine? Can't you just feel the moonshine? Ain't it just like a friend of mine who hit me from behind? Yes, I'm going to Carolina in my mind. I'm going to Carolina in my mind. Going to Carolina in my mind. Yeah, going to Carolina in my mind. Komende
Stijn, Theater Milhoek. Deze heren, ja, mooi dat ze erin winnen trouwens. De Miggies op het podium. Mijn prachtige noemers. Ja, van onder andere Joni Mitchell dus. En nog meer van dat soort prachtige noemers. In ieder geval, komen de Stijn dus. Haas, de kist nog hinnen. Bij deze. Ja, dit is hem. Ja, ik ben net helemaal objectief. Ik zit er maar even bij. Ik ben al jaren fan. Vanaf de jaren 80 al van het Dokkum lokaaltje. In verschillende periodes hebben ze prachtige platen uitgebracht. Moddergat, Wil met u neuken. De laatste weer Makkem in Trump. Wereldplaat. Trump in Makkem. Ho, wat jongens. Ja, maar dit is het. Peters, Sietse, Frits. Maak hem in Trump. Ja, maar zei ik Makkem in Trump? Dat zei dus maak hem in Trump, de Fries Willem. Ja, en nou is hij daar. Ja, loop of sloop. Loop of sloop. dat hier sloop of loop wees een kind, maar dat is net trogom. Loop of sloop, ja. Mooi om er binnen. Hoe is het? Best. Ja. Met hij? Ja, best. Ja, maar dat was ik wel weten, want dat treedt nooit. Nee. Hoe gaat het met mij? Dat treedt ze nooit. Ik draai je weer de titels om, maar voor de rest vind je het goed. Okay. Ja, dat is goed. Ik het best. Maar de band gaat het best. Ja. Maar als mensen gaat het best. Ja. Maar de wereld gaat net zo goed, maar dat doet er net aan. Nee. Op dit moment. Ik ga hem al een keer gedraaid op de radio. Ik ga hem nog in de hoorn. Prachtig mooie plaat. Ik ga hem thuis gedraaid. Kijk die vertellen. Maar ik ga echt sinds kwart weer een echte platenspeler. Dus daar gaat hij op. Wat is dit voor plaat? What's the story? De story is dat dit is uw eerste postume plaat. Wij winnen een orenfase van uw bestaan ingongen. Eigenlijk wie Trump in Makkem wie uw laatste worp. Dat wie eigenlijk van daar is het mooi mee kleren. Daar hebben het verhaal ook mooi mee verteld. En toen kwam Pascal Plantinga, u ook wel bekend. U duistere Leeuwarden verleden. En die is een goede videomaker. En die hier eigenlijk, hij zei, ik heb er een beetje meer rond dat je hem nog nooit eens een goede video maken hebt. Ik zei van, nou ja, video's, het zei dus net zo van. Nee, zei Pascal, maar dat vind ik niet goed. Dus ik wil graag een video met je maatje. En doe toch, het is best, maar dan maatje we ik in alle geval een nee noemen ervoor. En toch van, misschien is het dan wel goed om heel waarom te denken om die allereerste basis, dat we op één dag 10 noemers maken. Met elkaar. Of bij Sietse, of bij Frits, of bij u, dat weet ik net niet eens meer. Wie dat doet van Muldergard of van Wil u neuken? Wie wil met u neuken? Nou, eigenlijk wie er nog niet eens sprake van platen, maar er wie sprake van het idee dat Sietse graag een psychobilly band woe. En dan dacht ik best, dan speel ik wel basgitaar en dan zing ik in het Fries. Kortom, van dat soort ongeregelde non-motivatie waar meest een band begint. Ja. En wij toch beginnen nou eens de studio in en dan maatje we gewoon wat. En dan maatje we dan wel een plaat van. Ja. En dat hebben we die. Dus we hebben opnames maken. En daar hebben we een plaat van maken. Ja. Dus we hebben geen nummers opgenomen deze keer. Ja. Het mocht mislukken, hè? Het mocht mislukken. Dat mislukte net. Nou ja, dat is natuurlijk voor de beschouwer. Maar tot nu toe is de consensus dat het niet mislukt is. Maar een postume plaat ziet ze. Wat houdt dat in? Een postume plaat? Dat was in een beter plek, maar dat vind ik moeilijker worden. Ja. Dat snap hij, dat had ik wat eerst. Ziet ze toch hem graag dommer voor als dat er is. Maar het postuum is nijden. Wij hebben dus gewoon eigenlijk een plaat uitgebracht. We waren net meer van plan om een plaat uit te brengen. Nee, wat daar we op lopen of slopen Googles, dat had ik even dien. Dan komt bij autoslopers uit. Ja, klopt het. Ja. Nee, natuurlijk. Het is hetzelfde termen als bieden naast de auto en nog van oud vrouwtje geweest. Om nou het laatste plaats het Dokkum lokaaltje nog van oud vrouwtje geweest te noemen. Daar heb ik geen zin in. En lopen of slopen, we zijn altijd wel een beetje uit op titels die het in het Engels wat budgetten koenen. En loop of sloop, zo wat wijzen kennen. Ja. Zit wat in. Dat hier wat wijzen kan, ja. Hoe was dit beleven zitten, het hele opnameproces? Prachtig, als een feest. Het wie een droom. Want Libby ook zei, je hebt een zo'n jaren 80 al een verbond met zijn trein. Ja. En dat wie nou weer helemaal. Die is priceless volgens mij. We naar die studio gaan, we begonnen te spelen en het ging in één keer goed. Dat wie ontdekt, het eerste hebben we gewoon zingen en wat conversatie zien. En ik kom een gitaar die ik helemaal het stemt hier, want ik wist het hoe het moest. Dat wist ik vroeger net, dus moesten we daar hebben waarom. Maar het lukte. Ja. Dus. Ik ga even naar... Ja, ik kom zo hier. Nee, ik ga naar Frits. Frits, begreepst u hier nou wat van of net? Nee, wat ziet ze, zei het net zelfs. Maar, maar wat er wel een belangrijk is om te zeggen... heel belangrijk in deze studio-opnames wie Pieter Kloos, onze producent. Wie ook in zijn studio. En wie binnen uiteindelijk gewoon maar wat improviseren gang. En
een man als we binnen, ben we mijn ouders nog even naar huis gegaan. Ze van, nou, dat is mooi West, en geven we morgen wel even zien. En had hij gewoon tot midden in de nacht had er gewoon al stukjes uitzocht van, nou, dit koel wel eens een nummer weer en dit. Dus Pieter is daar wel heel erg belangrijk in West. Had je toen er ook een postuum gevoel bij? Oh, dat had ik al een heel schoft. Ja. Maar zit een beetje in de extra tijd van die gevoel dan met deze band? Nee, maar de wereld wel. Ja, dat een beetje. Dan kun je echt zien wapen, hè? Muziekmeidje. Ja, dat doen we dus. Ja, de middelvinger opsteken. Ja, dus het is ik net zo slim om postuum te wezen. Maar dat gevoel, dat ken ik wel, ja. Ja, wonderlijk verhaal weer, Sa. Prachtig. Ja, vies net? Ja. Nee, je wordt er wel weer wekker van. Ja, precies. En hoe dat postuum sprutsen, ik maak het wij aan. Het is ik een beetje een knipperig naar Stil van Joy Division. Dat is natuurlijk ook een postuumplaat. Alleen dat die weer een echt deer. Dus, of tenminste, een cursus weer een deer. Maar goed, ja, op een gegeven moment je wel die deer. Dus dan komt het wel. Ja. Het komt op een gegeven moment weer wel postuum. Welke periode? Just toen waarom op dat lokaaltje wat je mij maken half juist net. En welke periode? Oh, ik zou net zo ombod om. Ik zou dit. Ja. Dat is wat het is. En dat is leuk. Ja. Het leeft. Het leeft. Ik postuum nog. En dat voor een postume band. Precies. Ja. Maar ik hem nog wel eens reanimeren dan, letter of net? Of hij een reanimatieverbod? Nee, ik denk dat het gewoon een beetje rustig lid maast. En er komen wat wierms erbij. En het gaat wat rotsje. En dan komt er een soort fermenteerd iets komt er dan uit. Denk ik. Compost. Bedankt voor de mooie tijd. Goed. Ik ga dan nog even naar de man tailleren. Hier is er wat hoor, wat Frits al eerst zei. Het is mij volstrekt duidelijk al, ja. Ja, nee, dit is echt een heel mooi diepte-interview. Hey, je hebt nog een volle toerke. Je bent in Utrecht begonnen. Beatrix komt er nog gewoon bij die ex trouwens. Ja. Mooi affiche. Dan komt er nog een peer op trains. En dan even serieus. Is het dan gewoon gebeurd? Of show je hem wel? Of bloedt het wat in het midden hing je? Ik vind eigenlijk, we zijn nou zo oud dat opheffen is ook een beetje een onstellerij. Maar het is wel zo van, en dat is wel heel serieus over. Er zijn wel aspecten van dit soort dingen. Dat wordt wel spannender. Gewoon let dingen inpakken en zo. Wat dat onbelangrijk, ben we wel 60ers. En het kind net, dan zongen we hele oren muziek, maatje matten om steeds maar dus onpassen te matten om uw fysieke toekomst. En ik wil graag beuken. En ik viel wel onkomen dat het beuken, zei het lichaam wel wat gauwer van, nou Simga, kent ik wat minder. En dat zei er dan een beetje mijn zeurderig stemke, zei het lichaam dat. Je bent zitten hemelen, ja. Dat is Safier zo direct? Ja, ik had het helemaal niet. Ik wil altijd trokken in. Maar ja, goed. En de zwakste schakel die beslist. Nee, dat ik wil nog wel even de hoes uitklappen. Ja, maar dit is namelijk de gitaar. Dit is de Egmond Manhattan, waar Sietse deze plaat op ingespeeld heeft. Van, ja, het klinkt als tamelijk onherhaalbare gitaarpartijen weer. Dus, het zit uit als een holtje. Schitterend. Ja. Heren, wij gaan in kwart nog eens even langer zitten. Dan gaan we een uur lang praten met de man over Dokkum lokaaltje in de breedste zin van het woord. Dan gewoon ze erin gewoon voort. Ja, nou ja, ik hoop dat ze weer omkomen. Ik zal zien dat ik ze weer bij elkaar krijg. Live in Orde, Dokkum lokaaltje! Moord is verkeerd, maar daar binnen de wij die maar te deur. Moord is verkeerd, maar daar binnen de wij die maar te deur. Moord is verkeerd. Bang voor God, bang voor God, bang voor God. Ik ben zo verschrikkelijk bang voor God. Hij zocht alles wat ik doch. Hij stond het nee bij honkmuziek. Des dikkerwerk in het publiek. Mij de jerms voeren me koor. Bang voor God, bang voor God.
Stine in het Rijn. We moesten bieden naast de wijn. Hij weet de keep, maar niet de koop. En dan wie er wat mij loop of sloop. Sloop. We stienen in de Rijn. Wij moesten bieden naast de wijn. Hij weet de keep, maar niet de koop. Loop of sloop. Loop of sloop. Loop of sloop. Loop of sloop. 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 Ja, alleen de titel vind ik al fantastisch. Loop of sloop, hoe betekent het? Ja, google er maar eens op. Kost altijd bij auto man minuut. En dan gaat het maar om meer vraag. Van die mag die auto nog wel helemaal sloop worden of kunnen we er nog wat bij? Goed, het verhaal van het Dokkumer locatie. Ja, ben ze er nog wel of net mee stoppen? Ik weet het intussen ook niet meer. Maar zoek heen op hun site, want ze gaan wel een aantal optredens doen. Onder oren in Beatrix. Prachtige podium hier in Ljouwteger met die ex. Die ik al 400 hier rond een paar binnen trouwens. Dus bij deze. Goed, mooi naar album. Het laatste album van mijn bijzondere gasten neem ik hem altijd maar even Gerben Douwstra. Is nog niet iets al heel lang verleden uitkwam. Ronde, Gerben? Ja, dat klopt. Een goed hier nou, denk ik. Is ook zo wat, ja. Wordt het wel een PR hier, denk je of net? Nou ja, zo in het nieuwe programma werd Jan en ik nog mee op een paard binnen. Daar zit ik weer een stuk maar een nieuwe liedje zien. Die het nog net opgenomen binnen. En ik heb er nog wel wat lezen die het sowieso nog net opgenomen binnen. Die ik al wel spelen. Dus ja, waar wit. Maar ja, tijd en geld, hè? Dat zijn de grote brooddoeners. Nou ja, ik stel hem even uit. En de wil, is die er nog? Ja, absoluut. Ja, als het gaat om opnames, is het tenminste om het uitbrengen van materiaal. Daar heb ik altijd wel een beetje mijn bedenkingen bij. Want ja, het zet in principe geen soort meer onder dik. Maar wist wat het apart is? Ik heb die laatst in mijn zin op vinyl uitgebracht. En ik doe nog wat meer aan merchandising. Dus ik neem het spul mij uit waarbij die tour op een paard binnen. Ja. En hoe verkepen dat spul, jongen? Zelfs die LP die gaat er nog als zoete broodjes over de toonbank. Commercieel wonder, jongen. Ja, absoluut. Dus ja, en ja, god, ik vond het wel hartstikke leuk om echt een LP te maken. En het kan best wezen dat ik toch die nieuwe liedjes in de riff van de komende maanden of zo nog eens een keer weer op LP en CD zet. En ja, als dat spul er dan één keer is, dan moet het ik presenteerd worden of zo. Dan zeker ik zwaar in, maar dat het weer ergens te keep is. Dus misschien dat ik er dan nog wel eens weer wat mee doe. Maar ik heb nog geen vers omlijnen plan daarin wil. Reden dat ik het toch een beetje vrees. De beste op dit stuit mij Jan op een paard met een voorstelling. En we kennen die staren zo. Dat ben net samen even per liedje. Er zit vaak een soort leidmotief op. Oort. Jelwies. Oh, de Jelwies, ja. Maar is er een beetje van, nou, dit had ik del zet. Ik mij maar een beetje oer wat ik wil, muzikaal en het leven of net? Nou, nee, ja, god, ja, ergens maar een leidmotief hè, op het moment dat weer op een paard was. Ja. Dan was wel een verhaal te vertellen. Ja, dan was er wel mijn site zoals dit was er wel een verhaal van mij. En het is nog net zo dat alle liedjes gaan over oudwijzen en heel weeswijzen. Maar het is wel een soort van Eritrea die erin zit. En dat zie ik wel wat in wat oudere vestjes van mij die in dit programma zitten. Maar ja, het zit net in Cliffs de Morgen, die komt er ook in. En het zit wel weer in als het met Titus voor zelfs, die zit er ook in.
Maar nee, zij is van alles en nog wat. En dat is wel... Er moet zo'n idee wezen van... En ik vind ook... Ja, je moet er wat te sissen hebben, vind ik. Je moet er wat een verhaal hebben. Nou ja, ik ben gewoon zeggen, ik speel 20 versjes en ik ga weer. Maar doe vies het wel mogelijk dat er een laag boven of onder zit. Ja, dat 20 versjes op mijn jong spelen. Ja, op mezelf ik prima, ja, maar echt dan beziek ik er wel een verhaal van te meiden. Dan is het misschien wat minder coherent als bij zo'n programma als dit. Maar ik dan zitten de verhalen nog vers vanzelfs. Want ja, muziek is van mij. De liedjes die ik maak, dat ben van mij verhalen die ik vertel. Dus ja. Ik praat aan met Jan, want die wordt ook nog orenvestjes hier van hemzelf. Dus om het net helemaal ingewikkeld te maken. Wie is het wel in de holle? Ik wil met Jan op paard. Absoluut. Ja, waarom? Nou, ten eerste omdat we al heel lang meisje beiden op paard zijn. Of tenminste in settings werd Jan en ik beiden in Meidogen. En ja, hij zit er nog bij. Dus, nee, Jan heeft het voordeel, hij is zelf singer-songwriter. Daarom is hem dadelijk er zelf in. En die weet dus heel goed wat dit soort versjes vregen. En het is altijd een verrikking als hij partijen die hij betinkt en die erbij spelen. Dus ja, dat weer voor mij net, dat weer een no-brainer van als ik op een paard ga, dan neem ik Jan mee. En Otter Wol tenminste. En gelukkig woorden. Dus. Nou, je hebt een hele aardige list. Ja, we hebben uiteindelijk... Dikke 20 optredens, denk ik. Dikke 20, ja. Tot om begin mei, we hadden een stuk wat gaan. En tot om begin mei zitten er, ik denk dat we nog een keer eens 15 op een paard maar of zo. Netjes toch? Ja, heel netjes. Ja, absoluut. Daar ben ik heel blij mee. Dus, maar, ik zeggen, omdat we mij beiden binnen, komen we het echt qua prijstechnisch een beetje in de streng houden. En dat houdt in dat ze zelfs ik wat onttrekkelijker maken voor de wat lietsere zeelen. Dus maar los daarvan, dik 20 vaststellingen, ja, daar ben ik weer hartstikke wees mee. Ja, aan de bak toch? Ja, absoluut, ja. Is er een soort eindconclusie als bij die Jan en mij maken van hij is oud en wies, of is die oud en jou wies, of komt er geen antwoord op die vraag? Ik vind dat het publiek... Het later vindt midden. Ja, dat moet het publiek eigenlijk bepalen. Wat hebben we hier nog mee maken? Is het een oude, wijze, bejaarde, bedaarde heer, of is het gewoon een halve zool die ik nog eens een keer wat op het podium zit? Nee. Ja, goed, mooi cliffhanger. Ik ging er vooral heen. Hij had even 2 weken vrij, maar daarna pakt hij de tour weer op. Mij, Jan, ik zit er maar even bij. Warkum de Klemere is de eerste in je maart uit de Holle? Ja, snijden met je in maart, Warkum, Klemere. En zo even op Gurbe Douster zijn site voor de oordata. En ik voorspel hem wat de uitslag is van de Janne qua conclusie. Een noffelijk Janne, hartst zeker. Luister maar eens even naar deze heren. Ze zijn nou live in Noorwegen. Er wordt wel zijn het verstand om mij te jaren. En waar weet, misschien is dat wel weer. Maar al te vaak zit ik op een bleren. Als ik zonder naar te denken we wat deed. En mij al die jaren ondervinding. Zo steeds wil zeggen, nou ben ik oud en wees. Maar mij de werkelijkheid het ooit geen enkele binding. En hij is net meer is oud en grijs. Hield niet weer diezelfde hudde morgen. Hield niet weer diezelfde hudde kop. De meeste mensen leren van hun flappers. Maar eerlijk zijn, van mij gaat het net op. Kreeg je lang op een oud gazelle. Je met de wols, een fietsje zonder stroom. Maar goed was het liefst een hele snelle. Ik kocht een fatbike, want daar hier ik van droom. Ik zeg mezelf, zo cruisen door de water. Het is kribbelstoer als ik door drachten broos. Maar in de eerste bocht kon ik hem al net horen. Mijn brutsers kon gelijk in het ziekenhuis. Hield ik weer diezelfde hudde morgen. Hield ik weer diezelfde hudde kop. De meeste mensen leren van hun flaters. Maar eerlijk zijn, van mij gaat dat net op. Ik weet het wel, zo beter weten matten. Dat meidje ik mezelf zeg alle keren wies. Maar dan stap ik weer op een gladde batten. Alhoewel ik middernachts de weg door in nacht zie. Ik hou eens niet te klein hoe de zin. AOW en een kreeg pensioen.
Maar wil ik uit de brei dan ik de krimpen, dan heb ik rem nog net genoeg van 1 miljoen. En dus kocht ik een brood cryptomunt. Toch bij mezelf, daarvan krijg ik geen spit. Maar al die honders, dat binnen smargesmunten. Want door de cash gewoon doe ik alles kwijt. Hield ik weer diezelfde hurremorgen. Hield ik weer diezelfde hurrekan. De meeste mensen leren van hun flaters. Maar eerlijk zijn, van mij tot erop. Hield ik weer diezelfde hurremorgen. Hield ik weer diezelfde hurrekan. De meeste mensen leren van hun flaters. Maar eerlijk zijn, van mij tot erop. Nee, eerlijk zijn, van mij tot erop. Gerben Douwstra, op een paard dus. Nogmaals, zijn eerste optreden voor de komende tijd is in maart in Warkum. En daarna zal hij mij, Jan de Vries, nog op een aantal oren podia hier in Friesland live te aanschouwen zijn. Ja, ik ga Jan vragen om even te blijven, want Jan is natuurlijk een geweldige muzikant. Begeleid misschien Gerben, maar die is ook met zijn eigen singles bezig. Als mijn programma vaak guest, tussen zij en zo'n op de radio, dan komt Jan de laatste tijd een heel produceren. Maar hij released in naar de oren. Ja, prachtige single. Jan, waar best toen mee bezig? Ja, nou, ik Wat is er aan de hand? Ja, in één keer was er iets. Nou ja, dan hebben we aan tijd tussen aangestekens niks van die jet. Ik bedoel, best altijd wel actief in de muziek. Ja. En ineens krijgen we een hele rit singles, draaien. Ja, ik ben wat reden. Nou, er komen 14. Achteraan. Wat is dit? Ja. Zie, ik ben eigenlijk wat regen altijd met dat soort dingen. Het is een soort diesel dus. Ja, het moet wat ook bij komen. Yeah. Maar ik had nou 14 nummers, waren eigenlijk min of meer klaar. En daar ben ik ook met aan het opnemen. Maar ja, dan moet het erbij, dat moet erbij. Dus ik denk, voordat dat allemaal klaar is, dan griemen we weer een jaar verder. Dus ik denk, nou, als het was klaar is, kan ik ook wel uitbrengen. Want ja, ik deed toch niet zoveel meer een cd uitbrengen. Ja, zoveel, Gerber die verkoopt nog wel aardig, maar... dat gaat niet zo mal mee. Er ben niet zoveel die met cd's draaien. Dus ik denk, nou ja, dan kan ik ze ook wel gewoon als single uitbrengen. En dan, maar makkelijker, misschien is dat meer een gevoelsmatig. Denk je toch uiteindelijk wel een soort van album van dan? Of? Ja, als het goed is, dan ga ik hem aan het eind nog bundelen op een soort album. En hoe ik dat precies doen ga, dat weet ik nog niet. Maar er komt vast nog wel wat van. Ja. Hoe was er niet eens wekker, muzikaal? Ja, dat groeit door de jaren. Die versies die ontstaan wel, maar ja, dan doen we er verder niks mee. Dat bedoel ik, en dan mag ze uitwerken en dan mag ze mee aan de slag. Ja. En ik weet dat kost de productief en energie, hè? Ja, dat kost, dat maken kost al een tijd en dan moest het nog opnemen en mensen erbij zien te krijgen. En, nou ja, arrangeren, uitbouwen. Ja, dus dat... Ja, en daar ben we nou mee bezig. Ik ben nou ook met de band natuurlijk, met Ruben Bus op bas en Germ Dikland op drums. Ben we ook als band nog steeds bezig, dat we een beetje uit dat keel voortkomt. Ja. Ben we wat op deur gaan. Ja, JJ Keel. Ja, en die man die nemen natuurlijk ook met deze cd op. Dus ja, dat wordt, ik ben heel tevreden dat het nou gaat. En Bonne van der Waal die mixt het al elkaar. Ja. En ik heb nou 3 binnen nou lanceerd. Ja. Ja, de laatste, maar dan gisteren aan het spelen hier trouwens, zeg maar even bij. Wordt het een soort hele bandplaat, singer, songwriter, troubadour gevoel? Wat voor plaat wordt het? Ja, dit wordt een mix. Van, maar er komt ook... Want de eerste 2 singles, winnen lekker, up tempo is een groot woord, maar wel lekker vlot, maar ik zeg ze. En dan krijg je wel een beetje een bandgevoel bij. Ja, klopt. Er zit wel wat meer band. Met een band kun je ook wat andere dingen doen dan... helemaal solo. Dus ja, ik kan wat steviger dels hebben. Ja, en die zitten er ook wel in. Dus er komen ook een paar Engelstaligen op. De volgende die nu uitkomt, dat is een Engelstalig nummer. Ownskin wordt dat. Oké. Waarom dat? Nou, dat is wel leuk. Ik zie vroeger met als Fiet waren ze zongen we natuurlijk ook wel in het Engels ben we met begonnen. En ik vind Engels sowieso is een hele mooie taal om in te schrijven en in te zingen. Dat is de kist met heel weinig woorden kist heel veel vertellen. Ja. En dus nou vind ik dat wel leuk. En ja, ik heb een kennis, een man die een Amerikaan en die Jim Sheridan heet die. En die had hier in het beeld woont, op Oude Ziel had die titie woont, jaren geleden. En die schreef ook wel teksten voor Jonas Field, een Noorse singer-songwriter. En hij komt hier regelmatig in Nederland.
En dan treffen we altijd, want hij is vroeger Rodi geweest bij J.J. Kale. En zo ben ik met hem in contact gekomen via een bij mij dorp. Iets met een cirkeltje dat rond is. Ja. Dus toen hebben we heel gezellig bij Auken zitten eten in de Grauw Peert. En nou komt, elke keer dat hij langskomt, dan komt hij del. En toen zei ik hem, ik kan niet eens een tekst van mij schrijven. Dat wil ik wel doen, zei hij. Dus, die volgende maand uitkomt, dat is Oudskin. En die heeft Jim de tekst van geschreven. En nu een stapje van het beeld naar het Engels. Ach, what's the difference? Er is aan een nummer-speling, dat is die laatste, of die net die laatste letterlijk single, maar die meest recente single. Ja. Dat is net een nummer van diezelf, in Originen. Ik begin niet eens in Engels te praten, maar het is een nummer van Sido Martens. Maar vertel het verhaal even, want er zit een bijzondere achtergrond eigenlijk bij, hè? Ja, dat is dus zoals dat lang duurt, maar dat duurt eigenlijk in 2014 het al plakvond. En toen is mijn broer overleden op 53-jarige leeftijd aan darmkanker. En toen had Sido dit nummer uit en dat vond ik zo mooi. En ik denk dat wil ik bij hem op uitvaart spelen. En toen heb ik dat ik Sido vroeger en heb ik dat nummer in Bils vertaald. En ik heb er zelf 2 strofes bijgeschreven nog, speciaal voor mijn broer. En dat heb ik daar toen gespeeld. En dat is voor de rest heb ik daar verder nooit meer gedaan. Ik heb wel eens live een paar keer gedaan. Maar voor de rest al ik niet. En ik denk, die moet er ook op. Dus ik zie de belt en die vond dat goed. Dus zodoende, klein versie dat worden. En du best nou er even om er iets mee te doen dus. Hoe bedoel je? Dat is in Tiet even nodig, dat moest ik even indalen. Of nee? Ja, dat is zo. Dat heeft natuurlijk wel een lading. Dat bedoel ik. En dat wordt door de jaren wordt het beter, maar het is toch altijd wel... zit er wel wat een verhaal. Dat moet inderdaad even berusten, denk ik, straks. Hij doet hem nou wel live in Noorderwien. Jan de Vries. Dans met de vlinders en chance met de wien. Laat die betoveren, de was toch vies. Warm voelt de aarde in de gloed van de zon. De blozende wangen doet de liefde begon. Zing over waarheid aan de rand van de zee. Vol troostende golven in je hart dan je bent. Koester het kleine, het tere geheim. Beschermen we hoort het voor angst en vernuin. En laat het schip nou maar varen, laat de teugels maar los. Die strijd is wel strijden vol moed en trots. Ga nou maar vast, ook al voelt het niet ver. Dan komen wij later wel en dan zien we die daar. Het zit er haast op, deze aflevering van Noorderwien. We zijn er natuurlijk alle werkdagen tussen 6 en 7 uur op de radio. Ja, 24/7 op internet. Vooral youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk deze uitsturing op deze WSJ. Mooi dat je erbij bent. We hebben nog een paar nummers van je kleer te staan van het Dokkumer lokaaltje. Platen uit, eigenwijs, eigenzinnig. Past dus helemaal in Noorderwien. Live. De doelrit op die alle
voor de dingendwaan, dingendwaan, dingendwaan. Misschien moeten wij eens om een janken. Niet alles wat we zelfs niet meer bekoren. Waar is het koud? Waar is het schreeuwt? Waar is het jankt? Waar is het jankt? Voor Jankersoft, voor het dokkenmutlokaatje. Voor Jankersoft, voor het dokkenmutlokaaltje. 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 That's it, dankjewel. Rockabilly Jasper!